Zijn we met Ferry Don? Zijn we met Almere City? Almere City, Almere Trange Possie, Clan, Ja, Sounding Chamber. Ja, kijk uit voor Popo Monster Stroomvliegen. Aanstrap iedereen, Popo Stroomvliegschandaal. Yo, fucking avondklok, we zijn nog steeds op de blok. We hebben nog steeds scheid aan het beleid. Ja, fuck deze coronatijd, fucking avondklok. Fucking avondklok, kan ik klaar binnen de lijnen. Hoe kan het een avondklok zijn dat iedereen een half 2 rijdt de bus? Hoe kan je een avondklok hebben? Een half tot half 2 rijdt de bus. Dat klopt toch niet? Dat klopt toch niet? Ja, snap je niet? Snap je niet? Don, die klopt de beat, check, die zit op YouTube. Ja, man. Ik kan het nou binnen de lijnen. Nou, leuk man. Ja, man. Even chilling. Chilling. City, man. Sounding Chambers. Sounding. Woo. De crypto, woo en de bloods. Woepack. Dit is de blood, dit is de blood home hier. Woepack. The Fight Boys. The Fight Boys. De gevaarlijkste, de Fight Tang, Black Panthers, White Panthers, Hardy Mouw. Tijgers en Panthers, hè, weet je. Tijgers en Panthers, weet je. Weet je wel, Tijgers en Panthers, man. Kijk even de Popo Stroomvlieg, Monster Stroomvlieg. Nou strap je erin. Je wilt er niet intrappen, het gaat stinken. Oh, is het puff. Pas op, anders ontplof je. Komt weer de freestyle. Voor de freestyle. Komt een nieuwe generatie. Kijk, luister. Popo, puff van daar. Yo, luister, we zijn nog steeds... voor de stroom. Oké, ga freestylen voor jou. Hoor dit. Popo, puff van daar. Dus we zijn bekende rappers, man. Jij bent een nieuwe generatie. Jij bent die Black Panther, man. Jij bent die Black Panther. Jij bent die driller, toch? Die driller. Waar zet die mondkapje op, broeder? Dan nog kip in de neighborhood. Oh shit. Dan komt de Hells Angels aan. Goedenavond, broeder. Ja, broeder. Respect. Ja, man. Hier, ook maar even. Ik heb geen vuur, hè? Jij hebt vuur, Ik toch? heb wel vuur. Ik ga even snel draaien, dan moet ik ook naar het ding uit. Ga je mee? Ze kennen je toch? Je mag toch je gezicht laten zien? Nee joh, dat maar we praten een andere keer over. Ferry Don. Check ons op YouTube. Deze gaat op YouTube. Ja, wat zijn we?